Questo posto è veramente fantastico. Siamo qui stati 2 notti, ci siamo trovati veramente molto bene. Un ottimo bed and breakfast. Tutta l'Olanda è molto bella, meraviglioso. Zijn de bordjes? Dat zijn de bordjes helemaal. Die komen op de muren. Ja, voor op dezelfde. Bij het hek. Daar hebben ze eindelijk. I've had a chance to be insane asylum from the falling rain. I've had a chance to break. Nou, we hebben 14 jaar geleden dit huis gekocht. En dat was een totale ruïne. En dat hebben we dus in 14 jaar tijd opgeknapt. Het laatste jaar zijn we wat harder gegaan en hebben we eigenlijk de inrichting zo gemaakt dat het voor bed and breakfast geschikt is. U heeft overal zitjes. Ja. Waarom? Dan kunnen de mensen lekker relaxen en overal zitten. In de tuin, want het is nogal winderig. En dan kan je elke keer een ander plekje zoeken waar je kunt zitten. Als je dan ergens wilt ontbijten, het maakt niet uit waar. Overal. Overal. Mooi weer buiten. En anders binnen op de kamers of boven hebben we een speciaal ontbijtgedeelte. Ik wil altijd de Waddeneilanden een keer zien. En we hadden zoiets van, dan blijven we wouden niet op de Waddeneilanden. Ook met de auto is het ook veel te duur in het hoogseizoen. Dus we hadden zoiets van, dan gaan we hier op het vasteland en dan gaan we een dagje naar de Waddeneilanden rondkijken. En we wouden graag een appartementje ook. Omdat we met een baby zitten, anders is het nogal moeilijk. Want we kunnen ook eens een namiddagje op een kamer zitten. Daarom zijn we hier naartoe. En, is het leuk hier? Ja, alles erop en eraan. Wij hebben vroeger een winkel gehad in gifts en souvenirs. Dus we zijn altijd met mensen bezig geweest. En dit vinden we leuk.